Er heeft vanochtend brand gewoed in een woning aan de Steentelkade in de stad. Er zijn geen mensen gewond geraakt. Rond 6 uur kwam de melding binnen. Omdat er mogelijk nog mensen in de woning waren, werd er met meer materiaal uitgerukt dan normaal. Bij aankomst bleek er brand te woeden in de slaapkamer. Na een klein kwartier kon de brandweer het sein brandmeester geven. In het pand werd niemand aangetroffen. De woning heeft grote schade opgelopen. Over de oorzaak is nog niets bekend. De gemeente heeft gisteravond besloten om 4 ton meer uit te trekken voor de cultuur dan aanvankelijk de bedoeling was. Dat gebeurde tijdens de behandeling van de voorjaarsnota. Ook de provincie had goed nieuws voor de cultuursector. De aangekondigde bezuinigingen op kunst en cultuur wordt met 500.000 euro verminderd. De gemeente gaat de atletiekbaan in het stadspark volgend jaar opknappen. Dat antwoordde het stadsbestuur op vragen van GroenLinks. De baan verkeert in dusdanige slechte conditie dat er geen belangrijke wedstrijden op gehouden kunnen worden. GroenLinks was bang dat er geen geld was voor de opknapbeurt. Maar volgens de gemeente zit de renovatie van de baan gewoon in de planning. Maar waarschijnlijk is het gereserveerde bedrag van ruim 250.000 euro niet voldoende. De gemeente gaat het hondenbeleid nog voor 1 september evalueren. Dat is een half jaar eerder dan de bedoeling was. Zo wil het stadsbestuur tegemoetkomen aan mensen die onvoldoende gelegenheid hebben gehad om bezwaar te maken tegen de aangewezen uitlaatgebieden. Vanaf 1 mei mogen honden alleen nog maar van de lijn los in specifieke uitlaatgebieden. De gemeente heeft de hondenbezitters echter te weinig gelegenheid gegeven om hier bezwaar tegen te maken. Dat kan nu alsnog. De gemeente herziet daarna mogelijk de aangewezen uitlaatgebieden voor honden.